Samen een potje voetballen of hockeyen is er niet meer bij. Maar fietsen, dat mag dan weer wel en dat is te merken. Buiten en binnen werken veel wielerfanaten zich in het zweet. Ja, soms met een mountainbike door de modder. Soms ook virtueel achter het scherm met vrienden. Fietsen is hot. Winkeliers en fabrikanten kunnen de vraag niet meer bijbenen. Johan Peters heeft nog nooit zoveel fietsen verkocht als de afgelopen maanden. Dit zijn nog alle racefietsen wat we hebben. 1 nieuwe en 1 gebruikte. Vooral racefietsen, mountainbikes en e-bikes doen het heel goed, ook tweedehands. Dit zijn de gebruikte elektrische fietsen wat we nu nog hebben. Vroeger hadden we er altijd tussen de 40 en 50 staan. En nu hebben we er nog 7. Veel populaire modellen zijn tot eind volgend jaar niet leverbaar. Door corona heeft de productie in Azië stilgelegen. Ze zijn weer later op gaan starten en er moest alles ingehaald worden. En doordat het drukker werd, kwam ook een tekort. Binnenbanden, zadels, spiegeltjes voor op de fiets. En terwijl de productie hapert, neemt de vraag naar fietsen juist toe. Ik kies wel iets meer als daarvoor, ja. Coronaproof. De mensen zijn beu voor binnen te zitten, toch? De cafés zijn dicht, restaurants zijn dicht. Je moet toch wat? Zo is het.